Waar is Sam? Oftewel de 40-jarige Samuel Charlie. Die vraag had Bonne Bergsman al 2 weken in de besnijing. Zo'n zijn gast uit Gambia even een blokje omgieën en net weer waarom kwam. Politieonderzoek en oproepen op radio en televisie gaan neer opsmitten. Uit zijn wat geruchten. Eerst weer ongerustheid, de eerste 2 dagen. Maar dan komen de signalen weer van de andere kant. En dan wordt het steeds meer agressie of woede. En een heel groot stuk teleurstelling natuurlijk. Tegeer met zijn partner docht de burger ontwikkelingswerk in Gambia. Ze stiepje onder oren creamklinieken en gezinnen. Ze nou en dan nodigen ze een inwender van het loon uit om jeres te zien. Sam, die een vrouw, een baan en een vaste baan als kok in een hotel had, wie de treden die het hier in de helle waard. Ik wil hier maar een heel beetje het idee hebben van, wie vertrouwen hem voor 95%, maar 4% net, hier het nadien. Want wie staan wel garant voor hem. Bergsma stiet voor €10.000 garant voor Sam en betalen enkel zijn ticket hierheen. Bij Sam zijn vrouw is geregeld mailcontact. Ik zie zit nog flink in de problemen. Onder oren omdat het squalgeld van Sam zijn zoon uit Nederland wij sponsoren wordt. Nou, Sam voor dit jaar, nou weten we het net meer. Nou is dat, ze vreegt of smeekt erom om die sponsoring toch voor die zoon terug in te laten. We hadden mij samen een restaurantje opzetten. Dat is nou ik stap, had ik geen inkomsten meer uit. Dus ze zit nou mij, wij moeten ze hier wij halen, wij moeten ze eten en drinken wij halen en wij moeten het squalgeld wij halen. Dat is haar probleem nou. En daar vragen ze u dus weer om te helpen. Nou ja, daar moeten we nou even naar denken. Zijn je nog wel eens mensen nodig uit Gambia? Ja.